Leo Westra, weer thuis op de 10e. Dat maakt een heel apart gevoel wijzen, denk ik. Ja, nou ja, normaal zoek ik wel thuiskomen natuurlijk, maar ja, nou, Juster is natuurlijk wel een beetje speciaal en apart natuurlijk. Ja, hoe groot is de domper? Ja, het is gewoon wel zonde natuurlijk dat ze in de laatste rit op mag gaan, maar ja, het kon gewoon naar mee, dus die gewoon op. Wiel 3 dagen net fit en ja, dan houd ik gewoon op. Ja, wat dat haast correct. Ja, luchtwegeninfectie, dus ik zie het al een paar dagen onder antibiotica en ja, de probeerde ze wel trots te gaan en elke dag die ik het ook wel en dan kwam ik op achterstand binnen, maar op zich ging het alleen wel redelijk goed, maar ja, op de laatste rondjes, ik trok het gewoon niet meer, dus nee, het wil gewoon te vol, dus ik ga gewoon, ja, denk ik, ja, hoe kloot ik het is, maar gewoon een goede keuze maken om het toch in de rem te knippen. Ja, wat vertelde kreeg ik al van hoe ging is die bus in nu toen je uitstapte? Ja, ik wie gewoon zo bleek als wat, dus het ziet er gewoon echt goed uit, dus ik denk dat ik een hele goede keuze ga maken. Maar ja, Voor de stad van die stokje, ik zou het. Zo slim wie het. ja, de meesten maken zich nog wel wat zwaarder dan in de bus van de ploeg ontabi. Dus ja, het is net zo. Dus ja, ik het liefst gewoon uitrijden, maar het ziet er gewoon net in. Nee. Is er dan toch nog iets van een gevoel van ja, ik ga Parijs wel hellen? Of is dat er nou helemaal net? Want ja, feitelijk is dat wel zo natuurlijk. Ja, nee, daar was me gewoon net uitrijden. Hè. Dat is een ding wat zeker is. Maar ja, ik denk een goede keuze maken gaan. Als je cool rijden, maar ja, ik heb geen volle zin om daar nog 4 of 6 rondjes alleen nog te rijden. Dus dat had ik geen volle zin. Nee, cool is het risico net meer nemen. Nee. Dat je onverantwoord is. Ja. Is dit het verschrikkelijkste wat een hutfietser mij maakt? Krek net Parijs-Heli? Ja, ik denk er nou een beetje over zo, maar ik is als Juster haak wil zijn, dat is wel een van de minste dagen uit mijn loop. Maar ja. Ja, dat is net niks. Dat is net niks, nee. Waarom zijn op die tour begonnen ze het al maar een score in die ribben? Dat weer geen sinecure. Hoe is het dan waarom op die tour? Ja, het is gewoon ja, het is gewoon al een beetje begonnen maar ook maar die valpartij hè, in Dauphiné. Ja, ik ben met Hangen en Wurgen nog kampioen van Nederland. Maar daarna ben ik er eigenlijk niet meer echt doorheen kwam, zeg maar. Dus ik had er altijd een beetje zin om het tot erin te komen en dat lukte net. En op een gegeven moment dan watervol en ja, in de tweede weken waar ik dus ook nog ziek nog en ja, dan wordt het helemaal een lastig verhaal. Ja, dus hij is eigenlijk nooit echt goed wezen in die tour, toch de Soens? Nee, dat is denk ik wat zeker is, ja. Hoe vervelend, hoe frustrerend is dat om dan op die manier trot de tour te rijden? Want volgens mij best ook een die eigenlijk altijd snel litten wil. Ook kist net in de achterhoede rijden. Nee, nou ja, daarom zie ik een paar keer nog wel maar in ontsnapping. Dus ja, het is gewoon wel frustrerend natuurlijk. En dan ben je gewoon pelotonvulling op dat moment. Maar ja, wat doe je erom? Nee, net volle. Niks. Nee. En nou, de komende dagen, weekend, de Soer Stewart Boxmeer fietsen. Maar ja, dat wordt hem dus net. Nee, het is nou gewoon, gewoon rusten, herstellen en zien ook beter weer. Ja, daar staan wat criteriums. Jullie te vinden onder oren van de week 10. Ik denk dat dat helig is. Ja, normaal moet dat wel lukken. Dan best wel weer een week verder natuurlijk. Maar ja, maar het is gewoon dit eerst mee verwerken natuurlijk. Dit is natuurlijk wel zonde natuurlijk. Ja. Ja, de eerste, of nee, vorig jaar toen rek ik eruit met er een valpartij. Valpartijen, oké, ja, dat is dat. En nu ben ik ziek, echt in de laatste paar dagen. Ja, het is gewoon zonde, maar ja. Ja, je kent het volgende dan. Die kinderen helemaal niks aan doen. Nee, dat is gewoon, ja, dat ben ergere dingen dan nog. Ja. Zo mag ik maar denken. Ja, nou ja, oké. Want ja, ik voel Fruitje en dan Ronde van Denemarken die titel prolongeren, maar dat is volgens mij helemaal niet mee bezig nog. Nee, op dit moment net. Op dit moment ben ik alleen maar bezig om gewoon niks te doen en gewoon te herstellen. Verwerkje. Ja, verwerkje, beter worden. Dus ja, ik denk een goede keuze, maak hem gewoon naar auto stappen. Ja, ik al eerst op het rondje, ja. Ja, het is net over.